Als de overheid meewerkt en de economie hervormt, zal India als economie en als afzetmarkt even groot kunnen worden als Europa. Dat betekent dus als wereldblokken op aarde momenteel hebben Japan, China, India, Europa, Amerika allemaal vergelijkbare grootte qua afzetmarkt. Ik ben Rutger de Bruin, directeur Nexus Novus. In samenwerking met Booming India hebben wij het businessplatform voor Nederland-India opgezet, Nederland-India Business Platform. De doelstelling van het platform is om de opportunities in India beter in kaart te brengen. Er is heel veel niet bekend over India. Mensen weten misschien wel dat er koeien op straat zijn en dat er misschien afval hier en daar ligt. Er zijn heel veel vooroordelen over India. Ze zijn allemaal waar, maar ook het tegenovergestelde. Ik was al vaker in India geweest. Erg interessant land vanuit een toeristisch perspectief. Maar wat je zag in de tussentijd dat ik niet was geweest, dat India echt, om het zo maar te zeggen, overnight was veranderd. Het was zo dramatisch om te zien hoeveel passie, energie en economische vooruitgang India had geboekt in die 4 jaar dat ik niet was geweest. Vandaag gaan we naar de ADER-groep, een consortium, $500 miljoen groot ongeveer. Ze hebben ook een strategische business unit die in Cleantech zit. Cleantech is voor India momenteel een van de hot industrieën. Ze hebben te veel afval, er is te weinig elektriciteit, het water is niet goed. Dat is niet zo heel erg gek met zulke grote groei. Dit alles heeft te maken met de sterke groei van de Indiase economie, gecombineerd met eigenlijk de zwakke overheid. De overheid moet heel vaak een stapje terug doen, omdat het eigenlijk helemaal niet bestand is, helemaal niet opgewassen is tegen deze onverwachte groei. Ze zijn eigenlijk overvallen. De steden zijn niet gepland, waardoor je dus eigenlijk altijd achter de feiten aanloopt. Cleantech voor Nederlandse bedrijven is natuurlijk heel erg interessant. We zijn daar goed in. En vandaag gaan we met de ADER-groep hebben over welke specifieke technologieën ze daar op zoek zouden kunnen zijn. I see opportunities in various fields. They can range from high technology to product selling. Product selling could include even different types of energy efficient equipment. Technology could be for generating power from various renewable sources, from the solar, from bioenergy. The government has got 8 missions in position for various processes, and I find a scope for Dutch companies in quite a few of the missions. Achter mij hier zie jij een van de kantoren die wij op het oog hebben voor het nieuwe Holland House idee. Hoofdstraat, prime locatie, en dit is een van de locaties waar we naar op zoek zijn. Het Holland House is een relatief nieuw initiatief waarbij wij de vertegenwoordiging op ons nemen voor Nederlandse bedrijven en waarbij de sales kan worden georganiseerd door het Nederlandse bedrijf zelf en wij de rest. Worden dus alle valkuilen, alle moeilijkheden die India over het algemeen heeft voor een nieuwe entree kunnen worden voorkomen. Het Holland House is dus ook gewoon echt een bedrijfsverzamelgebouw waarbij de Nederlandse faciliteiten die je gewend bent in Nederland je ook in India kunt krijgen. Hi, I've looked at your office. It's a gorgeous building, beautiful building. Exactly what we're looking for. However, we're looking to buy, not to rent. Bangalore heeft een gigantische real estate boom. Het is ongelooflijk aan het knallen momenteel. En iedereen is aan het bouwen. Ik denk dat veel mensen te veel land hebben gekocht, te veel aan het bouwen zijn en mogelijkerwijs financiële problemen zouden kunnen krijgen, waardoor er voor heel veel ook weer te koop is. Huurprijzen zijn hoog, terwijl de koopprijzen relatief laag zijn. Dus kopen voor ons is het meest interessant. Indiërs, Nederlanders zijn allebei handelaren in hart en nieren. Ik denk dat wat dat betreft de cultuur vrij veel overeenkomt. In India moet je wel heel erg op z'n India's handelen om hier succesvol te zijn. Ik denk dat veel bedrijven die als distributeur fungeren in India niet zo professioneel zijn
als de Nederlandse bedrijven. Echter, op hun manier zijn zij essentieel voor het bereiken van wat je wilt, namelijk sales. Het probleem voor Nederlanders kan soms zijn dat zij wat te recht door zee zijn, communicatief gezien. Wat een Nederlander, als een Nederlander zegt ja of nee, is het ook ja of nee. Terwijl in India ja een vrij rekbaar begrip is. Ja betekent ik heb je gehoord, ik heb begrepen wat je gezegd hebt. Betekent niet dat ik het ook daadwerkelijk kan of ga doen. Niet omdat ze daar geen zin in hebben of het niet willen, het is geen onwil. Het heeft met een culturele aspect te maken dat nee zeggen onbeleefd is. India is niet een eenvoudig land. Het is een ingewikkeld land om in te starten. Echter, de opportunities zijn zo groot nu en worden alleen maar groter, dat het waarschijnlijk voor veel ondernemers belangrijk is om de kans te grijpen nu ze er zijn. En als je goed je best doet en je weet je weg hier te vinden, dan ligt het geld eigenlijk hier op straat.